Goedemiddag en welkom bij Joet. Als de eerste help van ziekenhuis de Sionsberg dichtgiet, kost het dat levens. Dat is een medisch specialist in Dokkum. De directie van het ziekenhuis sluit verskate afdelingen omdat ze de kwaliteit net meer garanderen kan. Om het voortvallen van de eerste help op te vangen, was er een extra ambulancepost in de regio. Ik denk echt dat er doden zullen vallen, om het plat te zeggen. Ja. We hebben dus een petitie opgesteld waarin mensen kunnen zeggen dat ze de actie steunen. En dat ze de 24-uurzorg en de verloskunde open willen houden. En de petitie die ligt in het ziekenhuis, op de polyklinieken, op de afdelingen. De handtekens worden nou sneun op een protestmanifestatie in Dokkum hoe lange onzorgverzekerder de Friesland. Als de helte van de Friesen Bob de Jontje is te zwier. Dat doch blikken uit een zoensenquête van de GGD Friesland. Friesen met oergewicht bewegen minder en hebben vaker last van orenzoensproblemen als suikerziekte en hartkwalen. Maar ook psychische klachten. De GGD weet waar de risicogroepen binnen voor oergewicht. Met name mannen, die hebben meer overgewicht. Dat is raar, want we denken dat het vrouwen zijn. Klopt ook wel. Vrouwen hebben met name meer ernstig overgewicht. Mannen en laag opgeleide en ouderen. Zo'n 30% van de Friesen had matige oergewicht. Ian op de 10 is 14 te zwier. De band van Iepenbier de basisschool De Opslag in Frensje zitten na 2 jaar weer bij elkaar in hetzelfde gebouw. De laatste jaren ziet de squallen verspraat hoe 3 needlocaties in de stad. Maar nu is de nieuwe opslag klaar. De opzet van het nieuwe squalcomplex is uniek. Jochen en Jelien ben er mooi begonnen. Het is een heel lang proces geweest om daar voor elkaar te krijgen. En ik zei van de morgen al van, ooit is de optie geweest om 2 basisscholen bij elkaar te brengen. Maar ik vind het nog mooier dat je nou en de kinderopvang, peuterspeelzaal, basisscholen en varkensset onderwijs bij elkaar hebben. En daar maak je weer wat van. In januari zal het Voslijnen gebouw officieel openen worden. 5 oud-stedenleden van verschillende partijen hebben provinciale steden in een brief oproepen nog eens heel goed na te denken hoe de onlis van de centrale as. De Raad van State had bepaald dat de onlis van de dik tussen Dokkum en Nijengeer trok in kin. Nevens de oud-stedenleden kunnen beter kiezen worden voor een goedkoper alternatief. De oud-stedenleden schreeuwen dat op een heel soort zaken bezuinigen worden had en dat de onlis van dieken daarbij het. Beveiligingsbedrijf Skaaf van Twellegeer begint nou woensdag met cameratafersjog op plaatsen. De boer kan dan via internet zien of bij gelijks de melkrobot geen steuring had. Er kan het kjeljen van een koe in de kaarten gehouden worden. Een tweede camera komt bij de tank met reerde diesel om stellerij voor te komen. En als het goed werkt, verwacht het Skaaf dat er meer boeren cameratafersjog willen. Een automobilist is van de midden op het Jereveense een hoes op botst. De 29-jarige inwenster van het Veen trapen vlak van de rotonde bij de beugel op het gos in plak van op de rem. Ze skeert door het fietspad en trok de stroeken en kwam tot stilstand in de gevel van een appartementencomplex. De bewoner van het huis laat te sliepen. Hij is schrokken, maar mankeert niet. Hij hoeft het huis net uit en de bestuurster is naar het ziekenhuis gebracht. En ja, het is weer vier. Pakjes joen voor jong en oud en dat ligt net in je koud. In Frieske Pjeln wie een Piet voor het laatst. Na 50 jaar is het tijd van rest. Basisscholen de Skans komen Sint en Piet van de Moon even langs. En er wordt van een Piet Oski naam na 50 jaar is de pensioentijd gaan. Dag Zwarte Piet, dag Sinterklaasje, dag Zwarte Piet. Jong komt er nog 1 keer del met pakjes en piepenuten, dus wees leef, dat docht vertuten. Het werk wordt van Takkenmier oernaam terug oren pieten, dus ook dan kunnen we weer van het feest genieten. En als jongen we dat besluit nog even naar de waarsverwachting. Er stiert een krachtige wind aan de kusten op het water stormig. Joen en vannacht benam op de Wadden winterse buien. De temperatuur loopt om de 2 graden heen. En morgen eerst nog een tal buien. In de middag droge periodes, maar later valt er weer rein, maar mogelijk weer te sneeuwen. En de wind is nog heel tijd krachtig onthut en het is morgen oedai 6 graden. Dit weer nijs van Mandy 5 december in het kwad. Meer nijs zit er om 6 uur en ontitiet heer en boppenslag. Nog een mooi dag verder.